Wouter was weer eens fucking irritant. Ja, is Wouter wel eens irritant? Wel eens. Altijd. Altijd vervelend. Maar, Maar hij heeft ook zijn goede kanten, daarom is hij er nog. Nou, dit is een lieve jongen, hè? Ja, dit is een lieve jongen. Nou ja, iedereen heeft zijn goede en foute kanten. ja, kun je jezelf eens analyseren? Van alle goede kanten. Nou ja. Wat moet ik zeggen? Rijden, kort rijden. Nee. Ik ben snel jaloers. Oh. En ik ben soms heel druk en soms heel chagrijnig. En Meestal. heb je ook een leuke kanten. We ben hier een versierde wijnrondmaatje voor de optocht van Beterswaag. Van Koninginnedag. We doen het onderwerp Koning van Getoren. Dat is een boek van Jan Terlouw. We vinden het leuk om mijn vriendenploegje wat te bouwen. En het is gewoon heel gezellig. Maar, wat hoort ben je? Ik ben 14. En de rest ik ongeveer 15, 14. Maar de meeste van 14 zitten er wat te roken en te drinken en die willen wat te les iets te zat. Ja, En je wij bouwen, wij bouwen, nou ja, hij hoor, maar wij bouwen wijn. Wat leuk. Ja. Het had dus eigenlijk een beetje op het duurste paard hier rijden. Oh, wacht, ik weet al wat het is. Hé Matt, we gaan je filmen, hè? Nou, hier eten wij dan. Ja, dit is inderdaad wat een bende, maar... Oh wacht, ik heb een goed van. Waarom je het altijd wel netjes op, hè? Ja. Het is nou net dan normaal. Dit is nog van vorige weken. Zo, we hebben hier een tosti hier en een magnetron en boetens zit de frituur. Dus alles wat een puber nodig heeft. En wat is hier al? Ja, gewoon een beetje bouwen en helpen. En frituren. En frituren natuurlijk. Ja. We moeten iedereen inzetten op zijn kwaliteiten, hè? En hoe ben je daar aan de kamer, Mats? Oh ja, dat ging ik te vertellen. De fiets. Oké. De fiets, ja. Mooi dagje op fiets. Ja, mooi. Een beetje wien. Ja. Wie is de wie mij, hè, dit keer? Ja, het is mooi, maar Santien wordt moeilijk, denk ik. Oké. Dus ja, weet net. Want er is net een poel of zo, dat net hè? Nee. Nee. Dus Zat ze daar op? Ik geef het windscherm Als mensen daar een poel zorgen, dat zullen ze dan, ja. ja, het is zo verkeerd. Ik ben zo'n beelden. Zullen ze wel graag een poel hebben hoor? Ja, ik zou graag een ronde hebben willen, ja. Het is wel een leuk liedje. Ik ben te fietsen, hè? Dat is wel leuk, jongens. Maar dat mij nou net, hè? Nee, ik ben op mijn 15, dus ik... maar ik wil voor Simmer 16, dus dan meid. Oké. Dus nog even sparen tot de simmer en misschien komt er nog wel een poeg. Ja, een oorbronner. Mooie blauwe poeg, blauw peers of wat. Nee, dat vind ik net zo mijn kleur. Goud Meer van los! Goeie, wat doe je hem? Ja. Waar ligt het op? Ik denk paardje met maar even wat skin. Juist. En mijn boer mag niet zo'n mooi apparaat. Ik denk, nou, dan maken we maar even roken, hoor. Aha. Iedereen ben je, hè? Ja? Ja. Hij zegt je op paardje, hij zei maar mijn apparaat even niet. Ja, hij zei dat moest maar even skin maken, want het ligt nergens op. Dus, En dan doe je dat ik nog. ja jongen, ik ben zaken trouw. Ja hè? Mooi wat, joh. Dat is nee. Ja. Goed. Ja. Dus dat werkt het mooi. Kijk jongen, dat doe ik wel broek zo'n ding. Nou, als ik het een weekend zitten liet, dan zou dat best wel kennen, ja. Ja, dan is dat wel wat. Maar ik ben bang dat die straaltje wel uit omkomt, Ja? hè? Ja. Ja, er staat net van niks een kruiskop, no? Daar is de handen net ondersteken, Ja, mooi. precies. En als we nou even voor de grap wat oorzoek lezen. Wat was eronder liggen, joh? Kat. Nee hè? Nee, een appel of zo. Oh shit, daar heeft de buurman ook, die oud-buurman, die bemoeit zich er ook wel mooi. Oh ja. Doen ze dat wel vaker in Deze man wel, hè? Ja, een Deze beetje man. raar, zeg je. Ja, die wilden me graag altijd mooi bemoeien. Die had de boel vroeger
wennen er daar en dan houdt er alles een beetje in de gaten. Hè, dat criminaliteit houdt er een beetje in de gaten. Ja, dat wie plaatselijke veldwacht? Dit wie eigenlijk een soort burgerwacht, wie dit. Ja. De schuld, denk ik. Ja, dat is in Drusjes. Ik als zaak krijg ik de schuld. Ik hoor van. Als ik wat zie, dan heb ik de schuld. Nu weer dat. Ja, maar joh, de wafel ik altijd diep, denk ik. Nee, oh god, nee. Nee, oh, tegen mij. Als ik niet een wafel hier het haait word, hè? Als je hem nou eens omgekeerd had en naar boven te spuiten. Dan wil ik wel eens weer. Je hem kant op. Nee, gewoon niet op hem heen. Hoe heeg zou dat dan komen? Sorry, je hem kant op. Kijk je nog eens wat?